Ja, ik ga wel stemmen, ja. Ja, absoluut. Heel belangrijk. Het is ook dat bijna het enige wat we kunnen. Hè? Ik vind het best wel belangrijk dat iedereen gewoon zijn stem uitbrengt. Omdat we het recht hebben om te stemmen. Dus, Ik heb op de PvdA gestemd voor het eerst. Ik heb GroenLinks gestemd. Ik heb deze keer op Forum van Democratie gestemd. Ik ga wel links stemmen, een beetje progressief, dus ik moet nog even kijken. Ik ga op de Partij voor de Dieren stemmen. Voor de provincie stem ik voor het VVD en voor de waterschappen weet ik het dus nog niet. Ik stem het liefste wel voor een partij die inderdaad ook progressief is en duurzaamheid vind ik wel belangrijk. Ja, ik heb wel veel discussies erover, want ik ben zeg maar niet echt helemaal voorstander van de klimaatwet. Ik denk dat je het anders moet aanpakken. En ik merk gewoon in Nederland, in Nijmegen is vooral GroenLinks. Dus ik heb wel hier en daar wat discussies erover gehad, ja. Zoals de Forum voor Democratie, PVV, ik vind dat heel veel verdeeldheid zaaien. Dat wil ik vooral zoveel mogelijk afstoten. Dus. Ik vind dat de coalitie eigenlijk de meerderheid wel moet behouden. Dus ja, dan is de keuze al enigszins beperkt. Ik hoop dat we een sterke oppositie in de Eerste Kamer krijgen, zodat de huidige regering er niet te veel door krijgt, want daar ben ik niet heel erg tevreden over. Ik heb naar debatten gekeken en naar de partijprogramma's allemaal. En ik ben ook naar zo'n campagnedag geweest. Er stonden heel veel te flyeren hier de afgelopen weken. En als iemand persoonlijk kan spreken wat voor ideeën die heeft, dat helpt natuurlijk heel erg. Ik heb de stemwijzer gedaan voor zowel Provinciale Staten als voor de waterschapverkiezingen. En ik heb ook gisteren het debat nog gekeken bij de NOS. Ik heb voor de waterschapsverkiezingen ook een kieswijze ingevuld. Zeker de waterschappen blijft voor iedereen volgens mij een beetje van, joh, wat moeten we doen? Ik vind het eigenlijk niet echt iets waar je op moet stemmen. Dat zou dat eigenlijk moeten ze dat uitlaten, is mijn mening meer.